De onderwijsinspectie griep in bij het Tjalling Koopmanscollege in Huddegeriep. De squallen moet ophouden met het lesjaan op HAVO-niveau, omdat het er geen vergunning voor heeft. Gebeurt dat net, dan dreigt de onderwijsinspectie met het uitdelen van boetes. Dat kan in het 10.000 euro's rinnen. Dominee Orlando Bottenblij van de Betteltjerk in Drachten ziet het een opvolger. Bottenblij wil ophouden, had de Takkemier de leeftijd van 64 jaar bereikt. De Raad van Oudsten van de Vrije Baptistengemeente Bettel is nou aan de slag met een opvolger voor Bottenblij. Die kan dan aan de slag, had er onder eind van 2006 een Auskier neemt. Op een benauwdeling van het Antonius ziekenhuis in Snits het Beer Boeloe van de moon oranje koeken uitdeelt. Het is daar gelegen niet van het feit dat de Benne-serie van Omroep Friesland het 20 jaar besteedt. Beer Boeloe is daarmee, na de Fabeltjeskrant, het oudste Nederlandse Benne-programma op televisie. Joen en vannacht meest bewolkt, kans op wat rein. Het wordt 4 graden bij een zwakke en natte eerste wind. Morgen droeg een soort bewolking, ik wat zinnen, vooral in het waardgebied. Het wordt dan 12 graden en er zit een zwakke natte eerste wind.